In de volgende video's zullen we kijken naar de zogenaamde critical rendering path. Nu, de critical rendering path beschrijft eigenlijk de verschillende stappen die nodig zijn om van ruwe bytes te gaan, dus de bytes die ontvangen zijn als respons van een HTTP-request bijvoorbeeld, om van die ruwe bytes uiteindelijk te gaan naar pixels op het scherm in de webbrowser, waarbij dat die pixels eventueel ook nog interactief kunnen zijn. Nu, de term kritiek hier, of critical, verwijst naar het feit dat als je HTML-pagina aan het verwerken bent, kan het soms zijn dat bepaalde subresources niet nodig zijn. Dus bepaalde stappen binnen de verwerking kunnen soms overgeslaan worden. Bijvoorbeeld, in de praktijk heb je vaak verschillende CSS-stylesheets die toepassing hebben op een bepaalde webpagina. Als zo'n stylesheet bijvoorbeeld gemarkeerd staat met media print, duidt het aan dat deze CSS-file enkel nodig is als je deze webpagina zal printen. Dus als je deze gewoon visualiseert op het scherm zonder te printen, kan deze stap dus overgeslaan worden. Nu, als je zo'n critical rendering path, hoe complexer en hoe dynamischer de webpagina typisch zal typisch leiden tot een langere en complexere rendering path. Dus daarbij is het belangrijk dat als webontwikkelaar dat je deze critical rendering path zoveel mogelijk gaat optimaliseren. En hierbij kunnen we gebruik maken van metrieken die voornamelijk zullen meten van hoe goed die rendering path werkt. Dus hoe snel deze is op basis van menselijke perceptie. Op deze slides kan je twee metrieken zien die typisch gebruikt worden om die critical rendering path, om de efficiëntie hiervan te gaan meten. De eerste is de zogenaamde first contentful paint. En deze duidt eigenlijk de tijd aan die nodig is om een eerste iets te gaan visualiseren in de webbrowser. Daarnaast hebben we ook de largest contentful paint, die de tijd aanduidt die nodig is om het grootste zichtbare element om die te gaan visualiseren in de webbrowser. Nu, zowel de FCP als de LCP, dus beide metrieken, worden typisch ook aangeduid in de resource waterfall binnen de Chrome browser. Nu, naast deze twee metrieken heb je in de praktijk nog een heleboel andere mogelijke metrieken. Maar afhankelijk van welke webapplicatie je precies aan het ontwikkelen bent, zijn bepaalde metrieken nuttiger dan de andere. Nu, achter mij kan je de vijf grote stappen zien die nodig zijn om deze critical rendering path te gaan verwerken. Dus ten eerste hebben we de verwerking van de zogenaamde document object model. Daarna hebben we meer de opmaak van de pagina, dus de verwerking van de zogenaamde CSS object model. Deze twee worden in de volgende stap dan gecombineerd in de zogenaamde render tree. En daarna hebben we ook nog de layout stap en tot slot ook de paint stap die alles dan zal omzetten in pixels.